Na 110 jaar bakkerij Verdonk in Hoofdplaat komt er een einde aan een tijdperk. De bakkerij sluit definitief haar deuren, want volgens Frank is het mooi geweest. Nou, 3 generaties lang en ja, hoe voelt dat? Ik heb er geen probleem mee, maar het is gewoon tijd. Iedereen stopt dus in mijn werken. Hè? En ik ben 65 en de meeste mensen vroeg stopten al veel eerder. Hè? Die hadden er al 10 jaar op zitten, sommigen. Ja. Ik vind het verschrikkelijk. Ja. Ik ga het missen. Maar ik heb het meeste contact bij de mensen, niet bij de klanten. Nee. Dus ik ga dat missen, dat weet ik zeker. De reden van het sluiten is duidelijk. Het heeft vooral te maken met de bestaanszekerheid van het bedrijf in de toekomst. Ja, geen opvolging. We hebben een 4e generatie, maar ja, die gaat die schoen niet aantrekken. En ja, op zo'n dorp kan er ook niet meer in de toekomst. Hè. Als je nog eens 30 jaar moet. Wij hebben het uitgezongen, maar nog eens iemand, een jonge kerel, 30 jaar, dat kan gewoon niet meer deze tijd. Hè. En waar Anita de binding met haar klanten gaat missen, is Frank vooral blij dat hij af is van het vroege opstaan. Nee, dat ga ik niet missen. Ik heb met de wekker wel eens ruzie. En als ik er eenmaal uit ben, dan ben ik ook wakker. Dan ben ik er ook, maar dat moment van wakker worden is altijd even een dingetje. Ik krijg wel eens een doodje zo, af en toe. Voorlopig hoeven de twee zich in ieder geval niet te gaan vervelen. Eerst gaan we een beetje verbouwen hier zo beneden. En dan ga ik mijn bakkerij even ontmantelen. Later ga ik daar workshops in geven. Ik ga een houtoven bouwen, achter in de bakkerij. En voor mijn eigen dan in de wintermaanden een broodje bakken. En dan kunnen mensen dus van mij leren hoe ze een bollers bakken en een worstenbroodje. Eerst hadden ze achterstallig onderhoud boven. En ik heb 3 kleinkinderen, dus daar kijk ik ook naar. En als die had verbouwd, dan zou ik ook wel een beetje moeten schoonmaken beneden of wel eens helpen. Ik ga me echt niet vervelen. Nee, hoor.